Kom eens even, anders zitten. Je zit echt onhandig. Kom eens naast me zitten. Dit is echt zo'n video waar je dan een jaar klikt en dan denk je, oh, ik was echt bruin hier. Ik wil een beetje bruin, hè? Je bent vrij bruin, ja. Je bruin. Je loopt insmeren met poep. Poep. Hoeveel aflevering is dit? Ja, ik zit toch goed? Maar je moet er even naast me komen zitten. Je staat helemaal niet naast me. Ik heb filmpje gezien van die neukende handhavers. Ja. Mensen, welkom bij een nieuwe video, dames en heren, jongens en meisjes. Ik ben hier vandaag met. Dit is geen toch? Nee, dit is Oké, ik ben dus FIFAlosophy. Je kan mij kennen van leuke filmpjes. Ik ben hier vandaag met Matty, oftewel FIFAlosophy. Verkoop me. En vandaag moet je abonneren. Ja, oké. Binnen 5 seconden abonneren. Anders. Nee. Anders. Nee. Anders wat? Anders stop ik deze in Matty's reep. 5. Ja, kom maar! Nee, niet weer! Mensen, abonneer en like deze video. Vandaag gaan we weer kijken naar grappige filmpjes. 10 minuten 15 weer genieten. Ik heb echt zin in. We hebben weer geniet, hè? Ja, dan gaan we even. Deze is leuk, deze ken ik al. Deze ik ken het nog niet. Wat vonden we? Goed. Ja, goed. Ik vond het ook echt goed. Het is heel goed. Ik vond het ook erg goed, moet ik zeggen. Ja, het is prachtig. Het is goed geschreven, het zat goed in mijn schitterend beschreven. Ja. Zin, deed je dat wel eens? Tuurlijk. Wij gaan elkaar altijd nakken van die vragen stellen. Oh, wij nooit. Nu zou je dat wel doen. Ja, nu, ja als jij dan zou ik helemaal kapot maken. Okay, maar vroeger, weet je, dan was je nog real aan elkaar. Die tijden zijn niet meer zo. Ik denk dat de kijkers het ook niet meer doen, hoor. Nee. Jawel. Yo mensen, welkom terug! Ja. Ja, maar maar deze foto ook van die TikTok-gast. Maar. Oh, fucking precious when you smile. Nou, maar ons aardbogen niet belachelijk maken. Wanneer een meisje voor het eerst de pielenmuis van een jongen zien. Hij blijft staan, hij staat als een houtje, Herman. Ik mag als eerste proeven? Jij mag als eerste proeven, de eer is wederom aan jou. Hoe maak je neppe pils? Pak als eerste drinken. Zit het erop altijd? Doe het een klein beetje in. Klein beetje, hallo! Maar zorg wel dat je deze hebt. En doe het voor heel even onder water en boom, fake pills. Maar je lacht mij niet, joh. Ik zelf natuurlijk helemaal niet aan gedacht. Geweldig, grat. Super, fantastisch. Dat gaat hij wel eens leuk vinden. Boom erop zijn, want ik kan me niet een tweede keer iets permitteren. Ja, het is eigenlijk... Ja, hoe moet je dat zeggen? Ik weet niet, dus... Maar deze is echt 3 op het moment van opnemen dit. Ken je de documentaire Mijn Dochter de Vlogger? Nee. Die moet je echt moet je kijken. Dat gaat er vaak. Nee, die over jonge meisjes en dan gaat zo'n vader... Gaat meisjes. Zo'n kind van 9 pushen om YouTube te doen. Echt? Leuk, ja. Wat echt? Zit zo aan de tafel. Waarom denk je dat je geen views hebt gehad deze keer? Nee. Ja, echt waar, moet je maar kijken. Ja, moet je maar kijken. Waar kan je het zien? Ik zag gewoon op YouTube een NPO docu. Ga even tussendoor. Gone on you with the pick and roll. Young flame here in sicko mode. That's my boy, weet je. Ja, dat is goed gedaan. Die is ook mijn boy. Helemaal weg van de massa en van de stress en van de vragen en wat willen ze van je. Dat blijft natuurlijk wel gaan natuurlijk de hele dag. Ze willen altijd wat van je weten, hoe het in elkaar zit. Zal ik eens heel gek doen? En dan is het kaasje. Hallo, red op kaasje. Come on, then. Ik ga wel even... Oh ja! Nou is het! Wow! Omdat ik vond dat meisjes ook wel goed waren in gamen. Hey, daar gaat ze. Pof, dat ging gelijk tegen het gebouw aan. En tegen de grond. Ach, hier zitten ze allemaal. Oh jee. Elise, je moet wel even hier... Oh, dat... Ik vond dat meisjes ook wel goed waren in gamen. Dit job. Zag je dat? Nee, ik zag het, ja. Jij zou helemaal de kleren schrikken, hè? Dat je zou zeggen, mag ik vasthouden? En zo... En dan laat je het vallen. Haat mensen van over de 30, 40 die op meisjes vallen van 14, 15. Waar ik stiekem echt op val, zijn kleine meisjes met schattige jurkjes aan. Je dat echt gezegd? Ja? Je dat wel geknipt was altijd? Dat heb je echt gezegd, ja. Christus de paard! Heel erg naar zijn zin, want hij ziet er super goed uit. En ik merk ook dat hij het heel leuk vindt, de andere papegaaien en de vogels en de mensen ook om zich heen. Ik vind hem zo erg fijn en ik kan echt niet zonder meer. Want eerst deed ik het altijd met mijn vingers, maar dit is zoveel makkelijker en sneller.
leven zelf op maken. Dat is alleen het enige boodschap die ik al geef aan mijn kijkers. Al jaren, ook in mijn video's, maar ook in mijn streams. Je moet er zelf wat van maken. Als jij depressief bent, die wil van de brug springen. Ik moedig het niet aan. Maar ja, als je het echt niet meer zit, doe het dan maar. Maar hier, mis wel de context. Daarvoor zegt hij van, doe maar gewoon niet. Dat is de context. Dat is de context. Dat is eruit geflipt. Dat is de context. Niet motiverend. Thanks, Paul. Guillaume, ik vraag het je. Doe nou niet of mama niet vraagt. Stop nou, mijn plafond gaat eraan. Oh, die moeder is altijd zo lekker. Nee, maar hou nou even op. Deze was gewoon... We hebben het! Ja! Zou jij ooit je moeder filmen en er voor lul zetten en dan het uploaden? Natuurlijk ja, maar deze uploaden het waarschijnlijk ook naar een paar vrienden of zo. Ja. Een kleine kaart wordt opgepikt. Ja. Denk je, als dat je moeder voor lul. Ja, maar wel mooi. De haar wel brengen, terug weer, anderhalf uur. Rap of Jos achter het stuur. Deze is echt leuk. Met 100 kilometer per uur. Met nog steeds een hand aan het stuur. Dit is zo zin zo'n zo. Dit ook, hier dit. Kleine jongen, je bent... Deze is nooit echt heel leuk of populair geworden. Nee. Lach je nou echt op? Ja, lach je nou echt op? Ja, je lacht gewoon. Okay. Alles is op, we staan gelijk. Ze zijn rood, ik ben verloofd. En plotseling schiet ze een pingpongbal uit haar kut zo op haar hoofd. Vinden jullie de grootste sukkel van YouTube? Ik vind Royalistic, dat vind ik echt een mogol. Ken je Royalistic? Die foto. Ik denk eerlijk gezegd dat het ook iets te maken heeft met de dikke billen van Myron. Weet het niet zeker. Oké, let's go. Oh my lord. Hoe heb jij die video gemaakt? Ja? Hoe maak je die video? Laat mij dat ook maar even weten. Dan kan ik jou ook belachelijk maken, kutkind. Stop je anus lekker in je reet. Derek, come here, man. Wow! Zeg het dan? Want hij doet fucking knap, dit. Doe het echt knap. Derek, come here, man. Wow! What the fuck, man? What the fuck? Maar dit is een goede auto, dat is ook geen auto die zomaar verrot rijdt. Nee. Gewoon... Matt, ik wil je weer bedanken. Ik heb geen idee wat de score is, maar volgens mij waren we redelijk gelijk. Ja, dat is mooi. Bedankt voor het kijken in deze video. Abonneer op mijn kanaal en ik zie jullie weer bij de volgende video. De groeten aan de kinderen van Koen die buitenechtelijk zijn. Joe! Vrijdagen in de week. Ik ben nooit weg geweest. We rocken nog Ray-Ban. Nee, ik hoef geen Cartier. Paar ruggen in de week. Ik ben nooit weg geweest.